Ze zitten er in Vinkleerster om als koft mij in de magen. De hatten die het geregeld ontsnappen uit de Hartenkamp. Op het terrein van Vogelsangstaten. De beesten springen oer het stek en gaan op een struun. Op dit stuit wordt het werken om de uitbraken te nij voort te komen. Ik geloof de sleet uit om een hertenkamp heen, vanwege dat, zodat de herten niet meer voortkomen kunnen, hoe het hek heen. De herten naaien altijd uit. Je bent nog 4 herten en het moet in totaal schoon wezen. De ontsnapte hatten struinen geregeld terug Vinkleerster heen. Ze fretten bloemen uit de tuin of steen op het dik. En dat smiet zo nou en dan gevaarlijke situaties op. Je kan ze overal treffen in de dorp en op een wei. En dat vanwege het verkeer natuurlijk. Dat is een linker soep, want ze kan zelf uit die bosjes wei komen erin over de wei heen. Ja, dat willen die even net. En dus is Jelle Corré de komende weken nog wel aan het graven in de bosk. Als de greppel om de Hattenkamp heen dieper wordt, zullen de beesten erin blijven matten. Al is dat nog wel de vraag. Jelle zei ze kan wel 4 meter omheen springen, maar dat lijkt me een beetje sterk daar. Maar als je nog met die scannen kan, dan kan ze haar minder afzetten. Hè? En we hopen dat dit voldoende is. En dat ze net op straat rennen. Nee, dat is net de bedoeling. Dan kunnen de mensen ook wel wat zien. En het goed is ben je dan weer zo'n het in de kamp.